Welkom bij Breek de Week. Ook deze week is het weer een en al vastelavond. We hebben de hofgangers hier en we hebben de veldmuis hier. We gaan tussendoor naar het Bokschalen en we hebben nog iemand hier die een hele staat van dienst heeft bij de gemeente, die binnenkort met pensioen gaat en de donderqueen is aanwezig. Maar we gaan beginnen met de veldmuis. Welkom. Goeiedag. Welkom heren. We hebben er een hele schone jeugdprins zitten. Stel je eens even voor, Wim Bussen. Ik ben Dien, ik ben 10 jaar. Ja. Ja. En hoe woont ze? In Remun, In Remun, goed zo. En hoe zit ze op school? bij de Montessori. Op de Montessori school. In groep 7. 7. Niet zo. Ja, dan weten we al heel veel van dich. En neven dich zit de grote prins. Goeiedag. Hi. Ik ben Prins Sonny de Tweede Ja. van VV de Veldmuis. En ik ben 34 jaar oud. En hoe woont ze? Ik woon hier op een Neerstraat, dus het is letterlijk niet meer in de achtertuin. Inderdaad, inderdaad. En wat is zijn dagelijks leven? In het dagelijks leven, ik ben nu mijn eigen bedrijf op aan het zetten. Een AI-automatiseringsbedrijf genaamd Supreme Savvy. Ja. En hier zit samen afgelopen week, of afgelopen weekend, kerstvers uitgeroepen. Ja. Wie was het uitroepen, Dien? Eigenlijk best wel leuk. Ja? Wat was er leuk? Ja, het feesten en het springen wel echt leuk, maar ik wil wel een beetje... Ik ga wel een beetje de spanning. Ja? Vond je het was van tevoren? Ja. Vond je het spannend wie ze uitgeroepen moest werden natuurlijk? En wie werd ze ontvangen? Door de lui. Ja. En de grote prins, wie was die uitgeroepen? Ja, wordt top. Ja. Ik heb me goed geamuseerd. Dus ja, het wordt echt een topavond. Voor de lui die niet aanwezig waren. Ja, het wordt eerst wel natuurlijk Dien zien uitroepen en daarna kwam ik aan de beurt. En ja, dat ging gewoon vlekkeloos. Ik denk dat we met z'n vier allemaal hebben genoten. Ja. Dus ja, bij driver eigenlijk niet kunnen hebben, dat is al wel vol. Dus, Kun je het moment eens beschrijven? Hè? Dit is dan die uitroeping. Ja, dan in één keer ben je zichtbaar, je staat daar, je kijkt naar al die camera's. Ja, ja dat is natuurlijk het waar ze heel lang naar hebben uitgekeken. En dan op een gegeven moment is het zoiets. En dan mogen ze zichzelf bekendbaar maken. Tuurlijk gaan er allemaal geruchten van Wim werd de nieuwe prins. En ja, vanaf het moment dat ze zich bekendbaar maakt, is er geen twijfel meer mogelijk. Dan is er maar één. En dat wordt in dit geval ik. Ik was bij dat uitroepen aanwezig. Je stinkt met grote capes, hè, met een masker op. Dat zal ook wel heel warm zijn geweest achter dat masker, of niet? Ja, maar pak eens wel. Ja, ook nog, ja zeker. Ja. En dan zuust toe wel al die lui, maar die zijn dicht nog niet. Nee. Dat geeft ook een bepaald gevoel, of niet? Ja, tuurlijk. Ze is natuurlijk bekend in de zaal staan. Die wat sommigen weten het misschien wel, al sommigen niet. Maar het is wel leuk als ze zo'n speciaal moment, op een gegeven moment dan kunnen ze delen met die mensen in de zaal. Ja. En zeker als ze tenminste zien wat ze goed kent. Is het altijd in het ruim geweest? Of is het van de laatste jaren? Of wie? Kijk, vroeger dacht ik altijd dat ze bij de vereniging moesten zitten om prins te worden. Op een gegeven moment kom ik erachter dat dat niet zo was. Ja. En toen is het wel ontstaan van, dat liep me toch wel heel erg leuk, ja. Toen is het gewoon leven. Ja. En toen ben je gevraagd geworden. Ja, ik ben een aantal jaar geleden al een keertje gevraagd. Toen heb ik vanwege bepaalde omstandigheden nee moeten zeggen, want ik heb toch wel gaan bekijken. Ja. En deze keer, ik heb wel altijd gezegd van ooit weer nog prins, ooit weer nog prins. En ja, dat ook aangegeven bij de veldmuis zelf, van ik wil dat wel ooit nog een keertje doen. Ja. En toen ze mij voor de tweede keer vroegen, heb ik natuurlijk volmondig ja gezegd. Ja, zeker. Je hebt toch spreuk, haal alles uit het leven, als ik het goed zeg. Hè? Haal alles uit het leven. Ja. Is dat ook hoe je in het leven staat? Ja, in principe wel. Kijk, en Kun je daar eens een voorbeeld van geven? nou ja, prins weer is ook alles te goed halen. Ja, Dus, op andere gebieden. Op andere gebieden, ja, het moest gewoon de mooie dingen moeten leven. Ja. Ja, moesten we gewoon voor zichzelf inregelen. Ja. En dat het heel bij lekker eten, pilsje drinken met die vriend of op vakantie gaan. Dat mocht ze helemaal zelf invullen, want niet iedereen wil hetzelfde. Maar ja, dit is wel, als ze er alles uit hoort, hebben ze op een gegeven moment, als ze klaar is, hebben ze in ieder geval geen spijt van wie ze het heeft gedaan. En Ja. daar gaat het om. Dien, du had eraan mogen proeven als adjudant. En heb je altijd al gedacht, dit wil ik ook weer? Of dacht ze vorig jaar, nee, dat wil ik weer. Ja, vorig jaar was het wel echt van dat we nog wel eens een keertje leren. Dat wil ik zelf metmaken. Ja, schon. En hoe is dat zoiets? En dat doet ze niet alleen, maar dat doet ze ook met adjudanten. Wim zijn die adjudanten? Mijn eerste adjudant die ik gevraagd had, dat was mijn beste vriend, dat was Bowie. Ja. En mijn tweede secondante dan Dylan, want die ken ik al best wel lang nu. Ja. En ja, we zijn ook gewoon goed bevriend geraakt.
En dan ook nog mijn kleine halve meter kameraad, dus Lenden. Kleine halve meter kameraad. Ja. Ja, en ja. Is dat die fan daarachter met het opgeschoren kapseltje? Ja, Ja, geweldig. die zagen wij helemaal fanatiek meedoen. Ja, zo. Ja. Wat is die spreuk, Dien? Even niet ballen, maar knallen. Ja. En Dikkum, vanwege? Omdat ik op voetbal zit en dan ja, was ik knallen. Ja, zeker, moest ze knallen, ja. En hoe dus ze voetballen? Een leven. Een leven, goed zo. En die jongens zijn allemaal hartstikke fan van dich, nu ze prins bent geworden. Of Nou, wat zag ze op ja, de training? ik ben eigenlijk nog niet op de training. Of Dat is nog niet geweest. Oh, dat moet nog gebeuren. Ja, zo. En de klas, wie reageerde de klas? Wie is sequent? Ja, ze stonden allemaal meteen zo van, alaaf. Ja, zo. Sonny, we kennen dich natuurlijk ook van de Roordassen. Klopt, ja. Ja, die zullen dich dit seizoen een beetje moeten missen, of Ja, niet? die moet dit jaar wel missen. Normaal Ja. stond ik op het podium. Ja. En dit jaar dus niet, omdat je andere hele leuke verplichtingen hebt. Ja. Maar ik weet zeker dat die jongens dat zonder mij ook... Was niet te mooi combineren, optreden met de roerdas. nee, dat gaat helaas niet. We stonden op zoveel plekken en ik als prins moet natuurlijk ook op heel veel plekken zien. En dat is gaat niet voor. samen te combineren. Nee. Nee, zeker niet. Toen moest dat optimaal door de route halen Ja, als prins. precies. En dat hebben ze maar één seizoen. Precies. En Het zou me denk ik ook Roordassen- echt hectisch worden. Ja, ook dat. Ze gunnen het zich nou wel niet meer gaan. Zeker. Ja. Ze worden ook met het Oetropen er natuurlijk bij. Ja. Hebben we samen nog een paar nummers gezongen. Dus Ja. dat wordt heel erg mooi. Er gaat ook zeker onderling nog wel veel zin, denk ik. Dit Ja, seizoen. dat denk ik wel. Ja. Ja. Dat weet ik wel zeker. Nou, Sean. Ja, we gaan nu luisteren naar de slager van jeugdprins Dien de Tweede van VV de Veldmuis. Hier zijn de Veldmuis. Jeugdprins Dien de Tweede. Even niet vallen, maar knallen. We wonen eens lekker knallen, doe even eens geen ballen. De voetbal aan de kant, kon nu samen aan je lijn. We wonen eens lekker knallen, doe even eens geen ballen. We geven volle gas. Prins Dien is nu de baas. Als de tijd komt van rood, geel en groen, stijgt het leven stil en is niks meer gewoon. Het is zo'n dag hij bij de muziek dag draf. Overal zin, overal zin, overal zin, roep voor allemaal! Alaaf! We willen eens lekker knallen, doe even eens geen ballen. De voetbal aan de kant, kon nu samen aan je lijn. We willen eens lekker knallen, doe even eens geen ballen. We geven volle gas. Prins Dien is nu de baas. Papa zijn een kater en mama is van de nul. Dus zus, ik ben geweldig en nog een kammersel. Het is zo'n dag hij bij de muziek dag draf. Overal zin, overal zin, overal zin. Roep voor allemaal! Alaaf! We willen eens lekker knallen, doe even eens geen ballen. De voetbal aan de kant, kon nu samen aan je lijn. We willen eens lekker knallen, doe even eens geen ballen. We geven volle gas. Prins Dien is nu de baas. Daar gaan we. Doe maar lekker met. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Springen, springen, springen en ook zingen. Springen, springen, springen en ook zingen. Springen, springen, springen en ook zingen. Springen, springen, knallen! We willen eens lekker knallen, doe even eens geen ballen. De voetbal aan de kant, kon nu samen aan je lijn. We willen eens lekker knallen, doe even eens geen ballen. We geven volle gas. Prins Dien is nu de baas. We geven volle gas. Prins Dien is nu de baas. We gaan het hebben over boksen. Een prachtig boksgala staat op de agenda. 25 november is het zover in Roermond. Ondernemers gaan met elkaar de strijd aan voor het goede doel, voor de voedselbank. En daarvoor hebben we een aantal gasten uitgenodigd. Om te beginnen willen we graag praten met Mark. Je bent al eerder aangeschoven. Ja. Welkom. Welkom. Je bent de organisator van dit gala.
Ik ben een van de organisatoren, ik ben van de BBC, Boxing Business Club. Ja. En wij organiseren met een aantal mensen natuurlijk het Business Boxgala Roermond. Hoe lang doen jullie dat al? Ik heb zelf in 2015 meegedaan aan het gala. En dit is nu de vierde editie. Ja. En staan ondernemers meteen te trappelen om mee te doen? Of zeggen ze, daar moet ik even over nadenken? We hebben dit jaar weer 22 boxers gevonden. En het gaat eigenlijk vrij goed, ja. Dus niemand die zegt, nou, mijn neus hoeven ze niet plat te slaan. Hè? Zeker wel. Er zijn heel veel ondernemers in Roermond die niet meedoen. Maar we hebben in een vrij korte tijd, meestal hebben we een kick-off. Dan informeren wij de ondernemers over wat het traject inhoudt. En na de kick-off, dan zijn er een heel aantal mensen die geïnteresseerd zijn. Die trainen een aantal keren mee, zodat ze een klein beetje weten wat het inhoudt. En na een maand, dan maken wij eigenlijk de selectie. Want we moeten natuurlijk wel goede partijen krijgen. Goeie match, ja. Het moet een faire wedstrijd zijn. Dus je kan niet iemand van 100 kilo tegen 50 kilo zetten. Nee. Hoe lang duurt zo'n match? 1,5 minuut. Ja. Ja, dat lijkt kort, maar ik denk als je klappen krijgt dat het lang duurt. Nou, sowieso, boksen is een hele intensieve sport. Ja. De dames boksen 2 minuten. Als je gewoon echt wedstrijd bokst, dan boksen ze 2 minuten. De professional of de A-mannen, die boksen 3 minuten. Maar dat is wel echt... dat is een heel hoog niveau. Topsport. Ja, dat is Olympisch niveau, ja. Ja. En voor dat boksgala in de Oranjerie wordt ervoor omgebouwd. En mensen kunnen dat sponsoren door daar kaarten te kopen, om daar een diner bij te wonen, hebben we begrepen. Kaarten is niet, denk ik, de juiste omschrijving. We hebben inderdaad tafels. En die tafels die worden verkocht veelal aan bedrijven. En de tafel zit 10 personen. We hebben 46 of 47 tafels. En wat is het bedrag wat opgehaald zou moeten worden daarmee? Nou ja, we zitten in de eindsprint, hè? Dus we kijken elke dag een paar keer op onze telefoon waar de teller op staat. We hebben op onze website boxgalaroermond.nl. Daar staan alle boxers staan daarop. En die hebben allemaal hun eigen donatiepagina. En de teller staat op dit moment op 49.000. Zo. Ja, en we hopen nu de laatste dagen nog wat te kunnen stijgen natuurlijk. Ja, Het is voor het goede doel, hè? Ja, het is voor de voedselbank dit jaar. We hebben elk jaar hebben we een ander goed doel. Maar dat bedrag gaat naar de voedselbank. En, Mooi. Ja, overal billboards in de stad, driehoeksborden, dus het zal niemand ontgaan zijn. Nee. Dat is de bedoeling. Ja, nou, heel benieuwd. Je hebt ook een aantal boxers meegenomen. Om te beginnen Henriette Kessels aan onze rechterkant. Hartelijk welkom. Dankjewel. Ja, vrouw aan het boksen. Is dat heel ouderwets als ik dat een beetje vreemd vind? Ja, dat is best ouderwets, ja. Nee, Ja, dat vind ik ook. Ja, Behoorlijk. dat is heel behoorlijk. Nee. Boksen, dat vind ik gewoon echt superleuk om te doen. En mijn man die heeft meegedaan in 2019. En ik heb eigenlijk bij elke editie had ik wel zoiets van, weet je wel, het is wel echt zo'n prachtig en mooi evenement. Misschien toch een keer een idee om nu definitief ja te zeggen. En uiteindelijk inderdaad dit jaar toch zoiets gehad van, het is er nu of niet meer. Ja. Wat heeft je over de drempel gehaald om mee te gaan doen? Nou ja, het is natuurlijk een supermooi evenement op hoe het opgezet is. En uiteindelijk vind ik het ook wel weer heel erg mooi om een persoonlijk doel te halen. Ik bedoel, je bent toch ook heel erg fysiek bezig. Je moet ook heel lang trainen Je en bent oefenen. lang aan het grenzen trainen. verleggen eigenlijk. Nou ja, dat. En uiteindelijk sta je daar 25 november voor behoorlijk wat mensen te boksen. Dus het is ook wel een behoorlijk spannend iets. Nou, tenminste voor mezelf, zeker. Ja. Is het iets ook wat raakvlakken met jou heeft als persoon of met jouw werk of op een andere manier? Ja, ik heb 5 jaar lang een eigen winkel gehad. Die heb ik verkocht in 2020. Omdat ik uiteindelijk toch weer terug wilde naar waar ik oorspronkelijk vandaan kom. Dat is veilig thuis. Ik heb een hulpverleningsachtergrond.
En uiteindelijk miste ik toch wel die branche heel erg. Ja, ik kom natuurlijk in heel veel gezinnen waar mensen afhankelijk zijn van de voedselbank. In Nederland komt het helaas nog vaak voor dat mensen daar gebruik van moeten maken. Veel vaker dan we weten. Veel vaker dan we weten. Het is ook wel iets waar veel mensen zich voor schamen. Dus ik denk dat het ook wel heel goed is dat nu in de... flink onder de aandacht wordt flink onder de aandacht komt. Omdat het is natuurlijk een heel mooi initiatief dat kan. Ja. Tegelijkertijd is het natuurlijk ook nog wel heel schrijnend dat dat nog steeds noodzakelijk is. Zeker. Maar goed, zolang dat nodig is, denk ik dat het een enorm goed initiatief is. Ja. Omdat wij als boxers daar in ieder geval een steentje kunnen bijdragen. Nou, zo zit Ralf Duiker, hartelijk welkom. Dankjewel. Ondernemer en met heel veel dingen tegelijk bezig. Op zich, Ja. dat klopt. Ja. En je hebt je ook aangemeld. Wat was voor jou de reden om te zeggen, ik ga die bokshandschoen oppakken? Nou, voor mij, wat voor mij druppel was, is dat in 2019 heeft een collega of eigenlijk zakelijk partner van mij meegedaan. Altijd al een fascinatie gehad voor vechtsport. Ik ben van nature niet echt een knokker, maar ik vind sport hartstikke mooi. Ooit zelfs nog bij dezelfde sportschool als jeugdprins Sonny de Tweede getraind. Oh jee. Ja. Ik had voor mezelf eigenlijk het doel om ooit een keer die ring in te gaan en ooit een keer een bokswedstrijd te doen. Je wilde jezelf bewijzen? Of? Niet mezelf bewijzen, het leek me gewoon heel mooi om mezelf zo'n keer te testen en vooral Uit te kijken. dagen. Maar ja, uit te dagen is het eigenlijk. In 2019 het gala van dichtbij mee mogen maken en dat was voor mij het moment dat ik dacht, als de kans er is, dan doe ik mee. Ja, je hebt een lange training onder leiding van een speciale professionals van een boksclub uit Klopt. Eindhoven. Ja. Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, zeker. Ja, de trainingen, het is heel erg leuk dat we beginnen met de hele groep aan ondernemers, of aan deelnemers moet ik eigenlijk zeggen. Je bouwt ook echt wel een beetje een groepsgevoel op, een beetje teamgevoel eigenlijk zo gezegd. Begint met 2 dagen in de week hard trainen waar een derde dag bij komt. En op termijn worden ook de 2 teams uit elkaar gesplitst, waardoor je dus niet meer traint met je tegenstander. En je merkt dat het dan ook wel wat competitiever wordt, wat echter wordt. Supergoeie begeleiding, hele kundige begeleiding en mega leerzaam. Met die grote bokswedstrijden op televisie wordt het een beetje gehyped natuurlijk ook om kaarten te verkopen. En dan gaan ze een beetje tegen elkaar op. Is dat iets wat jou aanspreekt? Hoe bedoel je tegen elkaar op? Nou, bijvoorbeeld de wedstrijd van Rico Verhoeven laatst. Oh, zo. Ja, Nee, kijk. Dat een beetje Amerikaanse toestanden, zou ik maar zeggen. Ja, nee, goed, ik wil het nog niet helemaal daarmee vergelijken, maar ik denk wel, kijk, in de weg naar 25 november komt er natuurlijk wel meer competitie bij kijken. En ja, hoort dat denk ik ook wel een beetje bij het spel. Maar als je dan door de stad rijdt en je ziet jezelf op zo'n driehoeksbord staan, wat denk je dan? Die ga ik inmaken? Of? Ja, kijk, ik doe mee om te winnen. Om te winnen. Tuurlijk, zie je al knikken daar. Jouw tegenstander kijkt, ik vind het altijd, dus er zijn mensen die zeggen van ja, maar het is toch al heel bijzonder en al heel knap dat je meedoet. En nou ja, ik vind dat altijd, en tuurlijk, dat is zo, maar ik ga maar voor 1 ding en dat is voor de winst. Ja, uiteraard. Je doet niet mee om alleen voor het evenement. Uiteindelijk wil je daar gewoon een mooie wedstrijd neerzetten. Ja, zeker. En met de winst er vandoor gaan. Dus, en uiteindelijk, zijn mensen die je aanmoedigen, die zitten aan tafel. Dus het wordt sowieso een mooie avond. Geldt dat voor jou? Exact hetzelfde. Je gaat die ringen om te winnen uiteindelijk. Ja. Niet 9 maanden getraind om maar wat voor de lol mee te doen. Nee. Ja. Dus ik denk dat we het allemaal, ook Henriette, wel heel serieus nemen. En we gaan zeker. ook wel echt voor de winst. En bestudeer je dan ook je tegenstander? Of? Ik ken mijn tegenstander van tevoren eigenlijk al. We hebben ook wel eens samen getraind. Dus ik denk dat we samen echt een hele leuke pot neer gaan zetten. Ik denk dat we allebei denken dat we kunnen winnen. Dus dat is... Oh, dat wordt spannend. Ja, zeker. Oké. Er is nog plaats. Waar kunnen mensen zich melden als ze willen komen kijken? Nee, ja, iedereen kan erbij zijn, Ja, maar niet live. Hè. We hebben, de tafels zijn al heel lang verkocht, Oké. maar iedereen kan... Online? Online kunnen ze een donatie doen. ja. En als je een boxer doneert voor €25, dan ontvang je op de dag zelf de livestream. Het is wel belangrijk dat mensen hun gegevens achterlaten. Dus als je anoniem doneert, dan kunnen wij jou geen livestream sturen. Dus je moet bij de donatie wel je e-mailadres achterlaten. Ja. En dan krijg je een livestream van de boxer die je... Naar jouw keuze. waar dat je een donatie doet. Doe je een donatie boven de €50 of €50.
dan ontvang je een livestream voor de hele avond. Oké. En het is niet alleen boksen, het is ook, we hebben heel veel dans en muziek hebben we er ook. Dat mooi entertainment omheen om een totaalbeleving van te Ja, maken. ja, het is echt een hele leuke avond. Er zijn de laatste boksgala hadden we 1200 livestreams lopen. Waarvan er ook een heel aantal bij waren die echt 3 uur achter elkaar gekeken hebben. Met cola en chips op de bank. Heerlijk. Het kan, hè? Het kan, Ja, geen ja. probleem. Ja. Ja. Nou mensen, dank voor jullie komst. Heel veel succes en een heel mooi evenement gewenst voor jullie. En, Een hoog opbrengst voor de Ja. voedselbank. Ja, dat zou heel mooi zijn als er nog mensen zijn die nog een donatie doen. Maakt niet uit hoeveel, alle kleine beetjes helpen. Goed, nou, dank voor jullie komst, dank voor jullie verhaal. Dankjewel. Wie breekt de week? Deze week heel veel vastelavond. En er zijn nog 2 vuurgangers uitgeroepen. Volgens mij 3 afgelopen keer al. 1 in oktober en 2 queens in november. En daarvan is het 1 queen hier aan tafel. De Donderqueen, welkom. Afgelopen vrijdag was het zoiets. Ja. Ja, en bussen kerstvers uitgeroepen in een bomvolle donderie. Stel dich even voor aan de mensen die dich nog niet kennen. Moet ik dit doen? Ja, doe dat ik. Kijk maar naar ons. Ik ben Babette. Ja. Babette Voren. En ik ben donderqueen van de Donderbul Ja. op het Donderberg. Hoe woont ze? Ik woon in Herkenboot. In het Riek van de Doorlen. In het Riek van de Dool. En wie is ze op de Donderberg terechtgekomen? Ha, dat is heel lang geleden al. Dat is eigenlijk, ik ben jarenlang scoutingleiding geweest. En vooral natuurlijk jeugdprinsen. Ja. En daardoor kwamen we weer geregeld op het Donderberg. Want blijkbaar hebben we toch een paar goede jeugdprinsen zitten. Leuk. En sinds ik denk een paar jaar zijn we ook al betrokken bij de bas, bij de Bondjeavond. Ja. En schrijven we met en spelen we er ook in met. Leuk. En eigenlijk zodoende Is te een leuk. beetje blijven plekken. Dus dan zus al een paar jaar, ze hebben er al een aantal jaren een donderqueen door rondlopen natuurlijk. Ja, hartstikke leuk. En toen dacht ze, dat wil ik ook wel eens. Ja, Of was ze verrast wie ze gevraagd is geworden? natuurlijk ben ze verrast. Ja, ja. Dat verwacht ze niet. Ja. En het wordt eigenlijk het is een paar jaar, een ettelijke jaren geleden, we stonden van de optocht en stonden te kijken en van, dat zou toch wel chic zijn. Dat zoeken ze die donderqueen bovenop de wagen Dat staan. zou toch wel chic zijn, een vrouw boven op een wagen, dat is dus Ja. niet heel veel. Nee, dat klopt. En vrij zeg even van dat zou wel chic zijn. Dus voor hebben wel te kennen gegeven dat we dat wel zo leuk zouden vinden. Ja. En en het vorig jaar op Solar het ze nog niet meer gevraagd. De vorst van de donderbel. De vorst van de donderbel, ja. Zo. En neven dich, we hebben ze biedig. Ik heb op het moment mijn zusje bij me, mijn andere secondante, Yvonne, is helaas verhinderd. Maar dit is Tessa, is mijn zusje, mijn secondante. Hallo Tessa. Hallo. Wim bestig. Ja, ik ben Tessa en ik ben 42 jaar en nou woonachtig in Erkenbosch. Ja. En ook toen bist dus nu op de Donderberg terechtgekomen. Ja, Ja. ja, En al een aantal jaren er ook actief. ja. Heurig net, hè? Via de basbus toe, verkennen ons natuurlijk. Ja. Dus dat is hartstikke leuk. De kinderbas, die kinderen hebben ook met de kinderbondjeavond met gedaan. Ja. En nu steekt ze ineens voor aan het boekbeeld. Ja, neven hem dan, maar Ja. wie bevalt dat? Ja, dat is natuurlijk wel chic, hè. Ja. Was ze allemaal iets metmaken en hoe dat ze allemaal her moest. Ja. Maar Wie we zit je hebben er geen ontvangen? hoop te Wie gaan. zit je ontvangen? Goed, leuk. Het wordt super gezellig. En als ze dan uitkomt en kijkt ze de zaal en iedereen is enthousiast en ja, wat wil ze nog meer? Hè? Waar kijk je nou het meest naar uit, jullie samen? Want jullie zitten natuurlijk samen veel erover praten in de voorbereiding. En nu ook, hè. Het seizoen is echt van start gegaan nu. Ja. Komt het een naar het andere, komt op je pad. Waar kijken jullie echt naar uit? Ik heb niet één ding waar ik naar uitkijk. Nee. Ik zal het net laten horen. Ja, Maar het is echt, we hebben voor heel heel leven de eerste 14 maanden eigenlijk al nu naar dat uitroepen. Dat hebben we voor enigszins kunnen regisseren. En, maar nu is het, we springen erin. En eigenlijk verheug ik me niet op de optocht, want dan is het bijna klaar. Ja. En natuurlijk is dat hartstikke chic. Maar we zien het wel. We gaan het allemaal beleven. En we hebben ook gezegd, we gaan niks registreren. We zien het. Gewoon over de geer laten Ja, komen, zeg we gaan het over ons heen laten komen. Het hele warme bad, eigenlijk overal. Ja. En
Tuurlijk, kiksenhoed naar een receptie en de prinsneudige hoed en nog het boerenbal. Dus er zijn echt wel een aantal hele leuke dingen die op de Donderberg ook kan plaatsvinden. Maar van gewoon overal en nergens zijn dingen. Het is schoon hè, als ze dat zus, want jaren geleden was het alleen een mannenfeestje, laten we heel eerlijk zijn. Het waren prinsen, het waren Rot van Elfleden. De Veldmuis heeft jaren geleden toongezet voor een wienkoningin. Dat heeft heel lang geduurd voordat die andere verenigingen ook met gingen. En nu eindelijk zijn we al inmiddels 4 queens in Remun. En wat ik begrepen heb, komen er nog 2 bij de komende jaren. Dus het schift wel aan dat het leeft. Dat de dames het willen, Ger. Hè? En ze dan zus naar de garde meisjes. Die kijken naar zo'n donderqueen of zo'n wienkoningin of een mienkoningin of een ietskoningin. En die willen dat ook. Wie schoon is het als ze dan zo'n podium kunt beën aan de jeugd om te zeggen, Geert telt ook met. Heel zeker, toch? Heel zeker. En ze vingen het ook, daar zei het ook ginger. Ja. En hij vond het ook zoon. Dus ja, en voorzien met een gezelschap met een kleine ontploffing aan kinger. Dat zijn echt heel veel kinger. Ja. Dus het is niet zo belangrijk als dat. Ja. De kinderen die hebben de toekomst. En de omrotten het in ieder geval allemaal heel aan het trekken dat ze ja. de vaste lof het leuk blijven vingen. Absoluut. En dan ook gewoon vieren zoals het gevierd moet weer eigenlijk. Aan de ene kant verandert de vastelovend, het is altijd weer. Hè? Aan de andere kant blijft er iets hetzelfde. Wat? Het hoofd, het hart en de buik. Ik denk het gevoel, ik kijk naar onszelf, veel genieten van de vaste lof. En ik denk dat ik zo om me heen kijk dat iedereen het wel heeft. Dat ze de 4e vaste lovend met die hart en met die familie en die vriend. Ja. En ik denk dat echt vaste lovend is. Ja. En natuurlijk drinkt ze zich een klein drankje, maar daar draait het niet om. Het draait echt om het plezier. Ja. Ja, en het feest is ook echt om gelijkheid, hè? Ja, Dus ja gelijk. zeker. Ja. En inderdaad, van het kleinkind tot aan de opa en de oma, de buurman, of die collega, je kan ze met iedereen vieren. En iedereen is in dat feest gelijk. Ja. En dat is een van de mooie dingen. Babette, we hebben zo ook een hele schone spreuk. Ja, dat is het eigenlijk verlengstuk van wat ik net zei. Dus geer veer plezier. Ja, dat hebben ze zelf verzonnen. Ja. Ja, en dat kun je ook echt goed in hart. Ja, Die- die hebben we voor samen goede van overdag. En dat is echt de spreuk voor ons tijd. Ja, en dat plezier zal er vol zijn, want volgens mij kind ze tot het late uurtjes doorgaan, hoor. We hebben een klein beetje geoefend. Ja. Dat gaat dit weekend niet goed. Kennende gaat je met de bezem naar boeten, of niet? Meestal is dat wel het geval. Ja, nou schoon. We gaan praten met Jan Wolter. Hartelijk welkom, Jan. Ja, dank je. Je hebt, is het vol met verhalen, je hebt van alles meegemaakt. Jouw officiële omschrijving is techniek of technisch medewerker van de gemeente Roermond. Ja. Maar dat doet geen recht aan wat je allemaal gedaan hebt. Je hebt van allerlei dingen meegemaakt. Ja. Fijn dat je even wat aanschuift om het over te vertellen. Zeker. Een paar hoogtepunten wil ik er wel uithalen, denk ik. En dat is niet gelijk duidelijk, maar als de verhalen komen is dat misschien wel duidelijk. Je hebt zo'n beetje alles gedaan wat bij de gemeente kan. Je bent onder meer gladheidsbestrijder geweest. Ja, Ja, heel leuk vak. ja, Mensen van de weg mannen van het afjagen. saus. Mensen van de weg afjagen. Hè. Nee, grapje. Niks. Het is, al jaren zit ik eigenlijk in de gladheidsbestrijding. En ook een pensioen, dus dat niet meer. Maar het is, de meeste burgers denken naar de mond van, hé, daar gaan die van de gemeente weer. Hè. Maar als wij de weg op gaan, dan is het ook nodig. Kijk, we hebben nou in deze periode strooien we met natzout. Dus we strooien met calcium en zout. Dus dan zijn we eigenlijk de winter voor. En zo gaat het iedere avond, dag en nacht, iedere dag. Ja, Heb Ja. je het toch ook ontwikkeld, hè? Want je vertelde wel vroeger, dan ging het allemaal wat primitiever. En dan Ja, moest er af en toe fix geschept worden. Ja. En dan was het aanpakken. Vroeger ging van met schepje, hè, achter op het karretje. En- En hoe gaat het nu dan? Nou, dan gaat het helemaal vol automatisch. Hè. Dus deze strooiers gaan erop, hebben allemaal containerwagens. Die trekken dezelfde strooiers erop. En dan gaan we laden, gaan we hem aansluiten. En dan, de Logitech doet het werken. Hier 6 meter, daar 5 meter, daar 10 meter. Die weg moet je volgen, daar moet je volgen. En die kleine auto's hebben allemaal ook een tablet in de auto. En die jongens die rijden dus ook allemaal op tablet. Dus we mogen niet van de route afwijken, want dan wordt BMW kwaad. Hè? Dat is, Ja. dus het is strikt dat wij dus aan de wet moeten houden wat burgemeester de wethouders voorschrijven. hoeveel jaar doe je dat al? Want je bent op je 19e begonnen. Ja, 46 jaar.
46 jaar Ja. bij je gemeente Ook mee. die voor de gemeente. Ja. Je hebt heel veel dingen gedaan, hè? Ik had Ja. het al even over kolkenzuiger, als ik het goed Ja, heb. ik heb heel veel... Strepentrekker, ik weet niet of dat een goede omschrijving is. Ja, ik heb het hele, eigenlijk van het heel varkentje gegeten, zal ik maar zeggen, Ja. bij de gemeente. Een voorbeeld voor velen hebben we Ja. vernomen. Ja. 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 Toch kom je niet alleen bij leuke dingen uit, ontmoetingen op straat, gesprekken, leren van het werk, het opleiden Ja. van jonge medewerkers, wat je in het voorgesprek al noemde. Een van de dingen die je noemde, dat was een treinongeluk waar je bij uitkwam. Het was wel een tragisch verhaal. Je was er als Ja. eerste bij in 2003. Ik denk dat de meeste mensen dat hier niet weten, of misschien wel mensen, die het treinongeluk op 21 maart 2003. Ja, dat was heftig. Want hoe ging dat? Je lag in bed? Je werd Nee, gebeld? nee. Ik was gewoon op het werk. En op een gegeven moment zie je die 2 treinen komen, maar die andere stopt niet. En die andere geeft nog een beetje gas bij. En op een gegeven moment, dan zie je die andere trein, die machinist die springt eruit. Maar wat bleek later geval te zijn, die machinist die was warmer afkwam, die had een hartstilstand gekregen. Dus hij kon die trein niet stilzetten. Dus die machinist en die andere trein die van Maastricht afkwam, ze zetten heel lang zijn machine stil, maar ja, die andere trein liep door. Die gaat volle van. En dan werd hij opgevouwen, hè? En dan begint het leid. Hè? Dus we hebben met alle collega's op gemeente dus eerste hulp verlenen. We waren het eerste in de trein samen met Stads. Ze zeggen, ja, maar dan gaat het spel. Je moet alles stopzetten, de treinen niet te stoppen. Alarmeren, traumahelikopter, ja, noem maar op. Hè? Ja. En dat is wel heftig. Als je dan 2 personen bij je, en die moet je bewaken en je mag daar niks tegen zeggen. En de ene zegt, ik ga dood, en die andere zegt van, oh, wat heb ik bij. Ja, dan mag je er niet op reageren. Hè. Je moet gewoon rustig blijven. Moet rustig blijven. En, Ja. ja, dat zijn wel heftige dingen. Het vliegtuigongeluk bijvoorbeeld, wat is gebeurd in het Roermondse. Ik denk dat sommige mensen zich dat wel kunnen herinneren. Ja, dat was ook heftig. Hè. Dan kreeg je met politie te maken, brandweer, de vliegtuigonderzoek. Ja, dat zijn heftige dingen als je daarbij uitkomt, maar je mag het mee opruimen, maar dan moet je wel een plaatsje geven. Hè. Dus je moet dat... Was dat makkelijk, een plaatsje geven? Dat Zeker. zijn natuurlijk wel Duur. ingrijpende dingen. Nou, het is niet keihard, hè, maar dus wel, je moet het wel een plaatsje geven. Hè. Het hoort bij het leven, maar Het jullie hoort zijn er bij als je eerste leven, bij. bij de gemeente, Ja. als je daar werkt, dan ja. Maar dan leer je wel van, je leert ermee omgaan. Hè. Dus ja, Zeker. Zo heb je heel veel meegemaakt in die carrière. heel veel. Een aardbeving. Aardbeving, 92. het boek hebben gelezen. Hè. Ja. Dus, ja, dan voel je het beven. Hè. Dat is eigenlijk was ook gebeurd. Hè. Ja, Toen was die het aardbeving. En epicentrum. dan word je uit bed gerammeld. Hè. En dan Ja. ben je naar de bed, gaat de telefoon aan. Kun je met spoed komen? Jo. Ja, Nou, dan gaan we het autootje weer en dan gaan we weer weg Roermond en dan gaan we dranghekken laden. Dan, dus waar Ja, andere mensen hun eigen gezin en hun eigen huis naar gaan kijken, word je dan opgeroepen om anderen te gaan helpen op ja, dat je moment. wordt eigenlijk hulpverlening noemen ze dat. Hè. Juist. Dus, Ja. straten moeten dicht, je mag nergens meer komen. Het is dus meer dan alleen de technische dingen doen. Het is ook vooral voor de mensen er zijn. Soms. Ja, we zijn dag en nacht bereikbaar voor de burger natuurlijk. Hè. Ja. Kijk, dat eigenlijk ook. Hè. Daar gaan 8 mensen staan klaar dag en nacht nou voor de strooiactie. Als het moet gebeuren dan. Ja, dan gaan die 8 mensen de straat op. Ja, Als je nou terugkijkt op je loopbaan, wat is echt een hoogtepunt? Dat je zegt, nou, dat zal ik nooit vergeten. als ik die op moet gaan noemen, dan zit ik hier vanavond om 10 uur nog. Denk ik. Nee. Dus nee, ik heb echt geen hoogtepunt. Ik heb altijd mijn werk graag gedaan. En ook voor de burger. En met volle overtuiging. Hebben volle overtuiging. Hè. Ja. Je bent ook het presenteerblaadje van de burger. Hè. Ja, Ze krijgen er wel eens op ons gescholden, hè, maar goed. Ja. ja dat gebeurt ook. Dat Maar gebeurt ook. we zien hier heel veel kleur. We zien hier de vastelavond. Ja. Maar voor de vastelavond, voor de statiefestatie, Statie, voor het Baggesdreven, de 11e van de 11e, daar hebben we ja. jullie heel hard voor nodig. Ja. Ja. Kijk, het begint dan met verkeer. Hè. We beginnen ermee. Hè. Ja. Ja, de roerkade moet om. Jo. Ja. En dan beginnen we. Hoppa, stapelen, borden omzetten. Ja. Alles moet afgezet worden. Hè. Dus En daar heb je 70 tot 80 collega's voor, toch? ja. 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 Maar goed, het is leuk werk. Ja. Maar het is ook belangrijk werk. Het is En belangrijk vaak, werk, wordt het hè. vaak niet gezien en niet gewaardeerd. Maar Nee. het zorgt wel dat alles loopt. Het moet gewoon lopen. Hè. Ja. Kijk, het verkeer wordt nou uitgezet naar een aannemer. Dus dat moet nou vanwege de wet. Ja. Dat wij daar bij de gemeente dus geen fout mee kunnen maken, zeg maar. Maar het wordt ook steeds heftiger met verkeer. Hè. Er moeten veel meer borden komen, moeten omleidingen. Zeker. Ook technisch is er heel veel dingen veranderd. Wat zou je nou, want je gaat binnenkort stoppen. Ja. Wat zou je nou je jonge collega's willen meegeven? Want het is een prachtige baan.
Nou, sommige collega's weten dat ze een prachtige baan hebben. Hè. En daar leven ze ook naartoe. En dat vind ik wel belangrijk. En je moet nieuwe collega's altijd voeren, zeg ik. Kijk, ze hebben les gehad, ze weten hoe het moet. Bijvoorbeeld Sinterklaas zijn toch allemaal jonge collega's. Ja. En die moeten ook leren wat ik eigenlijk heb gedaan. Moeten hun ook niet kunnen. Dat kan je in 1, 2, 3 niet. Hè. Dus die 46 jaar ervaring. Maar het is gewoon, die moet je op een rustige manier moet je dat leren. Ja. Ja. Mooi. Hoe gaat het afscheidsfeest eruit zien? Een receptie, hè. Een receptie. Ja. 15 december receptie, 14 december maak ik de laatste dag. Oké. En met 1 januari ga ik net zoals pensioen. Maar denk je dat je wel kunt stoppen? Heel goed. Ja? Ja, je moet, ja, luister, of ik nou, ik ben eigenlijk in mei met pensioen, dan ben ik 67. Maar als ik daarna ga denken, denk ik, als ik mijn pensioen naar voren kan halen, dan haal ik het naar voren. Oké. En dan, ja, dat is veel Maar je hebt ook mensen die vinden het dan zo leuk, die willen dan stoppen, maar eigenlijk willen ze niet stoppen. Oh, misschien moet ik daar als ZZP'er gaan werken, wie weet nog. Ja. Je weet het nooit. Schijnt hè. een trend te zijn bij de gemeente, hè? Mensen in te huren. De ervaring leert. hè. Ja, de ervaring Nee, maar goed, leert. Ja. ik kijk niet tegen het pensioen op, je moet afscheid nemen en dan is het klaar. Hè. Ja, anderen weer een kans geven. Anderen weer een Ja. kans geven. Ja, zeker. Ja. Nou, dank dat je hier inspirerende verhaal wilt vertellen. Dankjewel. Een voorbeeld denk ik voor velen. Ja, Ja. graag gedaan. Veel plezier bij je afscheidsreceptie. Ja, dankjewel. Nou, voor je komst. Dat zou wel lukken. Graag gedaan. Bij Breek de Week vandaag ook aanwezig als laatste item van deze uitzending, de Hofgangers. We beginnen met de grote prins. Welkom. Dankjewel. Wie ben je? Ik ben Delano. Ik ben Delano de meester van de Hofgangers. Ja. Ik ben geboren op Ketskersberg in Ketsjulerie. Tevens ook 10 jaar geleden door jeugdprins geworden. Ja. En nu mogen we het nog een keer over doen. Als grote Als prins. grote prins. Wie bijzonder is dat? Heel bijzonder. Ja. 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 Ja, en een kleine jongensdroom, dat wat werkelijkheid wel. Ja, want toen had ze eraan mogen proeven als jeugdprins. Dat was natuurlijk al geweldig. Ja. Had ze toen al bedacht, over 10 jaar ergens, 10, 11 jaar? Ja, als ze daar als Serieus? jeugdprins Ik thuis... heb toch wel al. Ja. Als ze daar als jeugdprins thuis en nu steeds er met een grote vuurganger, dan kijk ze een keer omhoog en denk ze, Ooit ben ik de... ooit wil ik dat ook nog wel een Ja, keer. ja, ja. Ja. John, als ze als jeugdprins dat al met heeft gemaakt, dan weet ze ook wat de hoogtepunten zijn in het seizoen, hè? Ik vind dit heel seizoen is een hoogtepunt. Ja. Dat ze die kans überhaupt krijgt, dat is al een heel unicum. Dus Ja, zeker. Ja. Wat is zijn dagelijks leven? in het dagelijks leven ben ik stratenmaker en rioleringsspecialist. Kijk, ja. En wat zachten die collega's, wie ze uitgeroepen werden? Ja, ze waren eigenlijk verbaasd, want ik ga je in een heel kantine verkocht. Ja, met de 11e en de 11e gewoon niet neer en ik heb niks met de carnaval. Maar ik was vol in voorbereiding. Dus zo had ze een beetje... Ja, ik heb de Pinocchio uitgehangen, ja. Ja. En wie ik maandagmorgen in de kantine kwam, kreeg ik bijna een staande ovatie van iedereen. Dus dat geweldig. was schoon, ja. Dat is hartverwarmend dan. Ja, was voor schoon, ja. Dat is schoon. De besoort had die goed geroepen. We hebben juist een unicum, want zondag zijn de jeugdprinsen uitgeroepen. En dat was niet één jeugdprins, maar dat waren er 2 aan deze kant. Heren, welkom. Ja, Hallo, dat is Lorenzo en Wesley. En ik ga even over op het Nederlands, want jullie spreken Nederlands. Ja. Ja. Hoe oud zijn we? 13. 13 jaar zijn jullie. En wonen jullie ook op Hoogvonderen? Nee, Nee, waar wonen jullie? Masneel. In Masneel. En wat hebben jullie met de hofgangers? Ja, we zitten er zelf bij. Jullie zitten in de En al lang? jeugdraad. Ja. Ja, leuk. En papa en mama ook? Ja, papa. Papa zit bij de hofgangers, oké. En hadden jullie al heel lang die droom om prins te worden? Ja. En toen kwam de vraag. Iemand kwam bij jullie aan de deur kloppen. Tring, tring, klop, klop. Wie wilde prins worden, neem ik aan, of niet? Wat zeiden ze? Wat vroegen ze? Ja, mijn ouders zeiden beide of geen. Want Beide ze of- vroegen er eentje. Ja, beide Goede of geen. onderhandelaars. Ja, groot gelijk. Ik ben een grote voorstander van, als je een tweeling bent, dan doe je het ook samen. Jullie doen jullie hele leven al alles samen. Dus dan kun je dat ook samen doen, of niet dan? Ja. En hoe was Het het? er wel prachtig uit, hè, Ja. mag ik wel even zeggen. Ja, geweldig. Ja, mooie pakken. Hoe was het zondag toen jullie uitgeroepen werden? Leuk. Ja, wat was er leuk? Alles. Alles. En Lorenzo, wat heb jij daar aan toe te voegen? Ja, ik vond het wel zenuwachtig. Ja, was je van tevoren een beetje zenuwachtig? Ja. Ja. Terwijl je toch samen bent. Je hoeft er niet alleen te staan, je staat er altijd samen. En jullie hoeven er ook weer helemaal niet alleen te staan, want jullie hebben nog iemand bij je. Ja. Wie is de secondante? Zoe. Zoe. En wat is Zoe van jullie? Jullie nichtje. Dan gaan we eens even naar Zoe toe. Dag Zoe.
Jij gaat het druk krijgen, dame. Ja. 2 prinsen die je in de gaten moet houden. Hoe ga je dat doen? Goed in toom houden. Ik denk het wel. Ja. Wie ben je? Ik ben Zoe. Ik ben 13 jaar. Ja. En zit je bij hun op school? Nee, ja, nu wel trouwens. Nu wel? Ja. Oké. Woon je ook in Maasniel? Nee, ik woon op de Donderberg. Op de Donderberg. Leuk. En toen zij vroegen van, wil jij onze secundante worden? Wat zei je toen? Oké. Ja. Meteen? Oké. Ja. Ja, had je ook in de gaten dat je het dan alleen moet doen? Ja. Ja. Ja? Je bent wel chill, je hebt zoiets van, nou, dat komt wel goed. Ja. Dat zijn er wel 2, hè? Normaal is 1 inderdaad, wat Kamer zegt. Dat is al heel wat. Ja. Want de grote prins, toen heb je wel een stel adjudanten, of niet? Ja, ik heb er 3, ja. 3, ja. Wie heet En misschien ze? kun je eentje uitlenen. Ja. Ja, dat kan. Ja. Wie heten ze? Mijn pap Max, Ja. Guido en Dominique. Oké. En Guido en Dominique, wat zijn die van dich? Guido, dat is een hele haaie kameraad van mij. Die ken ik al, want ik ben met zijn dochter naar school gegaan. Oké. Sinds ken je crash eigenlijk. Ja. En Dominique, die ken ik al, die ken ik ook al heel lang. Leuk. Ook is die via een keer tegengekomen. Ja. Lieve plekken. Ja, mijn lieve plekken, Lieve plekken, ja. Heel interessant verhaal, maar we gaan nu even verder. Wat is die de spreuk? Veel behoeden van Sloversweg. Ja. Ja. En dat sleet natuurlijk Dat sleet op die- natuurlijk op Ja. een baan. Ja, zeker. Natuurlijk. Ja, zo. Aan de weg timmeren hè? En de Precies. weg van het vastelovend gaan. Ja. Ja, heel mooi gewonnen. Zo, en ook voor dich is het natuurlijk prachtig, want een unicum, je zit met 3 prinsen. Ja. Ja, we gingen foto's maken en de prinskeuzecommissie die lukt me gepaard van ja, ik wil dich even voorstellen aan de jeugdprins. Ja. En ik kom er met de jongen aan zitten. Ja. Ja, dat is die jeugdprins. Dus ik stel me voor. Ja, en die ook. Wat dacht je? Ik denk, hè? En die ook. Ja, die heeft zo dit jaar 2. Ik Ja. zeg, oh ja, dat vind ik wel heel speciaal. Ja, inderdaad. Dus- Dat is heel speciaal. Ja. En ik denk ook, kent ze ze Oeterijn hooien? Nee. Nee. Het is dat die de naam steekt. Ja, het staat gelukkig op de muts. Ja. Ja. Want ik zo met het oetroppen, het eind van de 2 is een beetje blonder dan de ander. Maar ja, dat wordt ook verborgen door de muts. hè. Dus dan zien ze het niet meer. hoor. Nee, ja, schoon. Maar dan hebben ze natuurlijk dan een heel schoon entourage biedig. En er Ja. kunnen we nog een ijskundige in, of niet? Die komt nog, ja. Dat is aankomende zaterdag. Aankomende zaterdag, dan werd het hele quattro compleet, zeg maar. Ja. Ja, dan zijn we benieuwd. Ja, jongens, we gaan jullie helemaal volgen en we gaan jullie een heel mooi seizoen toewensen. En dich ook een heel schoon seizoen voor alle hofgangers en hofgangerkus. Dankjewel. We gaan nog kijken naar het laatste nummer van vandaag en daar sluiten we deze uitzending ook met af. Met de slager van Lorenzo en Wesley de Eerste, de jeugdprinsen van de hofgangers. Dank aan iedereen die vandaag aanwezig is geweest. Dank aan iedereen voor het kijken en Gert tot de volgende keer. Tot volgende week. Hey, hofgangers! We waren al de vasteloven. Kom zie je met vervaarder op goed. Kom zie je met, want het trots is helemaal los. Kom zie je met, want we gaan het volle kracht. De shippers van de hofgangers, jongens en de prinsenfans. Oh, wat een feest. Sorry voor de overlast. In de vlonden niet zo dol. Sorry voor de overlast. Stonden moeren hier wel bol. Sorry voor de overlast. Handjes in de lucht, we gaan dwars door het dak. Vinden heen met z'n allen van je rood, geel, groen, hey. Rood, geel, groen, hey. Rood, geel, groen, hey. Wat een feest, wat een lol in de vlonden niet zo dol. Met 2 van zulke prinsen stonden moeren hier bol. Met vasteloven, maar stonden we aan het roer. De shippers van de hofgangers die varen erop uit. Kom zie je met, we varen erop uit. Kom zie je met, want het gros is helemaal los. Kom zie je met, want we gaan het volle kracht. De shippers van de hofgangers, jongens en de prinsenfans. Met de jeugd volle bak. Handjes in de lucht, we gaan dwars door het dak. Hey, hofgangers! Spontane kazoo solo.
met z'n allen bij rood, geel, groen, hey. Rood, geel, groen, hey. Rood, geel, groen, hey. Visje hier, visje daar, vissen niet te stoppen. Visje hier, visje daar, ook komen alle knoppen. Visje hier, visje daar, heel de vlonder is de klos. Heel de vonjers in de was, la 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 los. Nog een keer. Kom ze hier, is er met, we varen door de poort. Kom ze hier, is er met, want het gros is in de los. Kom ze hier, is er met, want we doen het voor het graag. De schippers van de hof vanaf, jongens in de prins het wens. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.